Sí, muy buenos días. Ik ben Aaron Neveld hier van El Capulín. Dit is waar we best hier het gebied houden, waar we willen best onze kinderen afleren van alle dames. En onze gasten zoals hebben ons hier zo ruitenvee gekield waren. Han heel eierschweinerieën dreven, dus waar we dat de schouwbaan hebben we het afgehakt. Toen hadden we ons heel eierruitenvee gekield en baan wijnvee merk. En lopen van Wutterschil. En nu hebben ze ware ruitenvee gekield. En hebben ze schissen, Groots en Virginia's weer een paar stuk uitgekield. En dan zijn er nog helemaal de veld niet wat voor de jongen te gaan. Die bloos losloten en die loten vrakt zijn. Nee. Ja, ik hou dat weer op het klimaat dat we deel merken. Hier van El Capulín. Hier zo, in het woonhuis hebben we ook met bibelstudie en zingsteun en dingzag. En wanneer we hier aan zijn, dan hebben ze großen Teil gevierd en dann ans Stubodern, nicht bloß die Jungen mit den Amtestaub. Ich kann die Gürtel hier ein kleiner abnehmen.